De Hannelingen van de apostels. Haadstik 9. Onderwillens tjerge Saulus hem nog heel tijd en bedriegen de leerlingen van de Heer met de deur. Ze gingen naar de heilige priester en vregen hem om brieven van de synagogen in Damaskus, dat er mensen van de Nije richting, als er die daar vinden mocht, in een boeien slaan en naar Jeruzalem brengen koe, liekevolle of het maalje of vrouwje wenen. Doet er onderwijs weer en al mooi dichter bij Damaskus kwam, omstrelen hem in een lucht uit de hemel. Hij voelde de groen en jette een stem die tegen hem zei: Saul, Saul, waarom vervolgest u mij? Hij zei: Heer, waar ben je? De stem antwoordde: Ik ben Jezus, die stu vervolgeste. Maar kom nou urein en ga de stad in, daar zul die zijn worden wat dwaan mast. De maalje die hem op zijn reis bezelskippen, steen en stom verheerd. Want ze jetten de stem wel, maar zagen net in. Saulus kwam urein van de groen, maar al hielder de eigen iepen, hij kon nog niet zien. Dat ze kregen hem bij de haan en brachten hem in Damaskus. En 3 dagen lang kon er niet zien en hij eet of dronk net. Nu wenne er in Damaskus een christen die Enéas heet. De Heer zei in een fizioen tegen hem: Enéas. En hij antwoordde: Hier ben ik, Heer. De Heer zei tegen hem: Kom, ga naar de rechte straten en vraag je bij Judas in een huis naar een man uit Tarsus die Saulus heet. Hij is aan het bidden en had in een visioen een man bij hem inkomen zien die Enéas heet en die hem de handen op de holle lei dat er weer zijn kon. Maar Enéas lei daar chen in: Heer, ik heb de meesten gouden zo die man jet, wat er jouw heiligen in Jeruzalem alle jaren net aandien had. En Jere had er ook volmacht van de heilige priesters om elk die jouw naam aanroept in de boeiens te slaan. Toen zei de Heer tegen hem: Geen, want die man is voor mij een uitzocht stuk ark om mijn naam bij heidens en koningen bekend te maken en ook bij de Israëlieten. Want ik zal hem zien laten wat er alle jaren om mij terugstaan moet. Toen ging Enéas naar dat huis. Hij stapte daarin en lei Saulus de handen op de holle met de woorden: Saul, broer, de Heer had mij stuurd. Jezus, die jou onderwijs hierheen verschijnd is, want hij wil dat jou weer zien kennen en vol worden met de Heilige Geest. Op slag wie het als voelen hem skobben van de eigen aan en hij kon weer zien. Hij kwam urein en liet hem dopen. En doet er wat eten hier, kwam hij weer op zijn verhaal. Hij bleef een dag maandag bij de christenen in Damaskus en voortdurend verkondigde er Jezus in de synagogen. Hij zei: Dat is de Zoon van God. Die het jeden harken der alle jaren nij van op en zeiden: Is dat dezelfde net die in Jeruzalem de meesten uitroegen had, die namen aanroepen? En wie er hier net komen met het doel om haren in de boeiens te slaan en naar de heilige priester te brengen? Maar Saulus waard wat langer wat wisser en hij bracht de Joden die in Damaskus wennen van een wijze, met er bewijzen bijbracht dat Jezus de Messias is. Er wie alweer een mooi skoftsje tijd oer verroen, toen waren de Joden het mij maar eens om hem van kant te maken. Maar haar opzet waard aan Saulus terugdien. Ja, ze lieten dag en nacht de wacht houden bij de poorten om hem maar vermoord te kennen. Maar de leerlingen gingen heen en lieten hem op een nacht in een koer terug een ruut in een stedsmjorre zakje. Doet er in Jeruzalem komen weer, bezocht er hem bij de christenen aan te sluiten. Maar die hielden net geen een van alle jaren op hem staan, want ze woonden net leeuwen dat er christen weer. Maar Barnabas nam het voor hem op. Die bracht hem bij de apostels en verhellen hoe Saulus onderwijs de Heer schoon heer en dat die zien hem sprutsen heer en hoe er in Damaskus vrijmoedig het wet viert heer in de naam van Jezus. Tenij gang er in Jeruzalem mijn haren op en uit en hij spreekt vrijmoedig in de naam van de Heer. Hij praatte met de Griekstaligen en gang mijn haren in debat, maar die lijnen het erop aan om hem van de kant te maken.
Doet de broeren dat in een rekken kregen, brachten ze hem naar Caesarea en lieten hem daarbij reis gaan naar Tarsus. Zij hier dan de kerken over hele Judea, Galilea en Samaria reist. Ze kregen al aan meer hardvast en libben in ontzag voor de Heere. Versterken terug de Heilige Geest, vreiden ze haar uit. Petrus reisde alles aan en kwam ze een keer bij de gemeenteleden die in Lydda wennen. Daar trof er een man aan die Enéas heet. Die lag al 8 jaar in bed met een verlamming. Toen zei Petrus tegen hem: Enéas, Jezus Christus maakt die beter. Kom eraan en maak jezelf in bed op. En voordaliks kwamen eraan. Alle inwoners van Lydda en van de Saronvlakte zagen hem en bekeerden haar tot de Heer. Er wennen in Joppe een christenvrouw die Tabíta heet. Dat kan men oorzetten naar Dorcas, Gazelle. Die gans goed en joeg gouden ziel aan de armen. Krijgt in die tijd was ze ziek en stoor. Ze wasken haar en lijnen haar in een kamer boppen. Nou leidt Lydda dichter bij Joppe dat de gemeenteleden jedden ervan dat Petrus daar weer. Zodoende stuurden ze 2 man naar hem toe, met het verziek, kom doch voordaliks bij ons. En Petrus ging daliks mee harren. Doet daar weer, brachten ze hem naar de kamer boppen. Alle widowen stenen daar om hem heen te schreeuwen en lieten de hemden en rokken zien die ze aanhingen en die Dorcas bij haar libben alle jaren makke hier. Petrus stuurde ze daar alle jaren uit. Hij ging op een knibbels en die een gebed. Toen rjocht hem tot de derde met de woorden: Tabíta, kom overeind. En ze die de eigen epen en doet ze Petrus zeg, gang ze overeind zitten. Hij joeg haar een haan en holp haar overeind en hij raap de gemeenteleden en de widowen en bracht Tabíta bij haar libben en wol. Dat feit werd bekend in hele Joppe en vrij wat mensen leefden doe in de Heer. Hij bleef nog dagenlang in Joppe bij een Simon, die de leertouwer wie. Haadstik 10. Nou weer er een man in Caesarea die Cornelius heet. Hij wie kapitein bij het bataljon dat het Italiaans genaamd wordt. Het wie een from man die God vereerde met zijn hele huishouding. Hij deelde gans geld uit onder het volk en hij bidde aan eenwij tot God. Op een midje om een uur strijden kreeg de man een fizioen. Hij zegt duidelijk een engel bij hem in de huis komen die tegen hem zei: Cornelius. Cornelius stoorde hem aan en zei bang: wat is er aan, heer? Toen zei de engel: die gebeden en die jaften binnen omheen gaan naar God en hij had om die tocht. Nou dan, stuur mannen naar Joppe om een Simon te helpen, die ook wel Petrus neemt wordt. Die uit van huis zit bij een Simon die het leertouwer is en zijn huis aan zee had. Doet de engel die tegen hem spreekt voortgaan weer, raap er 2 van zijn slaven en 1 van de soldaten die altijd bij hem wenen, een godsdienstig man. Hij lei haar alles uit en stuurde haar naar Joppe. De oordeis, wils die mannen onderwijs wenen en al mooi dicht bij de stad kwamen, ging Petrus om midje hen naar boven op het plat dak om te bidden. Hij kreeg honger en wou graag wat eten. Maar wils er wat tamakke waard, rekke Petrus boeten hemzelfs. Hij zag de hemel openstaan en er kwam een ding naar onderen dat wel wat wij hier van een grut lekken. Dat lieten ze aan een fjouwer tippen op een groen zakje en daar zitten allerhande fjouwervoetige en kroepende dieren van de aarde en allerhande vogels uit de lucht in. Toen klonk er een stem die tegen hem zei: Kom Petrus, slacht je en eet maar. Maar Petrus zei: Uit nog één net, heer, want ik heb nog nooit wat eten dat onheilig of onrein weer. Toen jette er voor de 2e keer de stem: Wat God rein verklaren had, mij sto net onheilig nemen. Dat bij de 3e keer achteren was en voort daarna werd het lekken weer ophellen naar de hemel toe. Petrus weer er glad mee aan, want dat visioen dat er schoon hier wel betjutten mocht.
en voort daarna stien de mannen die Cornelius daarop uitstuurt hier al bij de vaardoor. Ze hienen het paard vregen naar het huis van Simon en bezochten nou luidroppend gewaar te worden of Simon Petrus daar ek uit van huizen. Wils Petrus nog oor het fizioen nij praktiseren, zei de geestjen hem, "Sjoch, er binnen 2 maalje om die. Toe, gaan gauw naar onderen en reis je zonder berie mij harren, want ik heb ze hierheen gestuurd." Petrus ging toen naar onderen en zei in de maalje, "Sjoch, ik ben de man dat je me omkomen, wat is je me boodschap?" Toen zeiden ze, "Kapitein Cornelius, een rechtvaardig man die God vereert en bij het hele Joodse volk op een goede naam leidt, had van een heilige engel de opdracht gekregen om jou bij hem thuis komen te laten en van jou te jaren wat jou te zeggen hebben." En hij noegde de mannen in een huis en liet ze daar overnachten. De oordeis gingen mij harren op reis en er gingen ook een stukje wat christenen uit Joppe mij hem. Während die letter kwam er in Caesarea aan. Cornelius verwachtte haar al en hij zijn hele familie en zijn naaste vrienden weromroppen. Doet Petrus in een huis gaan wou, kwam Cornelius hem al in de mitte en voel in eerbied voor hem op de knibbels. Maar Petrus helde hem oorijn met de woorden, "Gaan staan, ik ben zelfs ek maar een meisje." Wilst er mij een praten, gang er in een huis, daar trof er gans een selskip bien war. En hij zei zijn harren, "Je me weten wel dat een jout nevens de wet net mij een net-Joad omgaan of bij hem aan huis komen mij, maar God had mij duidelijk maken dat ik geen enkel meisje onheilig of onrein nemen mij. Zodoende ben ik ook zonder tjen praten komen, doet je me dat vragen. Nou vraag je ik dan, om wat reden hebben je me komen litten?" Toen zei Cornelius, "4 dagen lang om deze tijd, de middags om 3 uur, wie ik thuis aan het bidden en toen stier er in een man voor mij in blinkend witte kleding. Die zei, Cornelius, God had din gebed verjet en din jaften aan de armen achtslaan. Stuur dan boodschap naar Joppe en let Simon komen, die ook wel Petrus neemt wordt. Die uit van huis het bij Simon de leertouwer, die het aan zee wennet. Toen heb ik jou dadelijks boodschap stuurd en jou hebben zo vriendelijk west hier te komen. Nou binnen we hier dan al te jaren voor Gods eigen bien war om alles aan te jaren wat de Heer jou opdroegen had." Petrus nam het woord en zei, "Nou begreep ik pas goed dat God geen onderscheid maakt, maar dat er gevolgheid had in elk die het ontzag voor hem had en docht wat recht is, te hokker volken rekjet. Neffens het woord dat er de Israëlieten takkomen leert, doet er haar een vrede aanzij troch Jezus Christus, die is Heer oer alle mensen. Je me weten wat hem afspelen had met Jezus van Nazareth, eerst in Galilea, na de doop die Johannes verkondigd had, en doe in het hele Joodse land. God had hem salven met de Heilige Geest en met macht. Hier is het land teruggaan als een die het goed deed en alle mensen die de duivel in de macht heeft, maken er beter, want God stier hem bij. We binnen getuigen van alles dat er dien had op het Joodse platteland en ook in Jeruzalem. Ze hebben hem ook nog vermoord terug hem aan een kruisbalken op te hangen. Hem had God de 3e dag uit de deur opwekken en hem verschijnen laten, net aan het hele volk, maar aan getuigen die God van tevoren uitkart hier, aan ons, die na zijn verrezenis uit de deur met hem eten en dronken hebben. Hij had ons opdroegen om als getuigen aan het volk te verkondigen dat hij de man is die God als rechter oer libbenen en deden aanweest had. Van hem getuigen alle profeten dat elk die in hem leeuwt, troch hem verjouwing van zonden krijgt. Wils Petrus daarmee aan het vertellen wie, voel de Heilige Geest op alle jaren die naar zijn tastspraak harken. De christenjoden die met Petrus komen wenen, stenen daar alle jaren versteld van dat de Heilige Geest ook aan net-Joaden doen en op harren uitstort weer. Want ze hadden dat ze vreemde talen spreken en God verheerlijken. Petrus zei, kan men de doop weigeren aan die mensen die de Heilige Geest kregen hebben, krijgt liek als wij? En hij joeg opdracht om haar te dopen, in de naam van Jezus Christus.
Du bleef daar op haar aanstaan nog een dag maand. Haadstik 11. De apostels en de christenen die de rondom in Judea wennen, jedden ervan dat nou echt de heidenvolken het woord van God aannomen henen. Toen Petrus in Jeruzalem kwam, namen de Joodse christenen hem daarover geweken. Ze zeiden, jo binnen bij net-Joaden in een huis gaan, en have mij haren eten. Toen leidt Petrus haren alles van begin aan eind uit. Hij zei, ik wie in de stad Joppe. Ik wie aan het bidden. Toen rekke ik boeten mijzelf en zeg een fizioen. Er kwam een ding naar onderen, dat lieke op een grut lekken, dat ze aan fjouwer tippen uit de hemelwijs zakje lieten. En het kwam duin aan mij toe. Ik zegde mij alle verstaan nee, en toen zeg ik de fjouwervoetige dieren van de aarde, de wilde en de kroepende dieren, en de vogels uit de lucht daarin. En ik jette een stem die Jimmy zei, kom Petrus, slacht je en eet maar. Ik zei, uit nog een net heer, want ik heb nog nooit wat onreins of onhilligs in de moeder gehad. Maar de stem uit de hemel klonk voor de tweede keer en antwoordde, wat God rein verklaren had, mij sto net onhillig nemen. Dat bar de tweede keer achteren war. En toen waard alles weer omhegelutsen naar de hemel toe. En tikkers aan. Op hetzelfde stuit kwamen der tweeënmaalje bij het huis dat we in ta hadden. Die wienen uit Caesarea naar mij toestuurd. De geest zei je mij dat ik geen onderscheid meidje en mijn haren gaan moest. Deze 6 broeden gongen mij mee en zo kwamen we bij die man in huis. Hij vertelde ons hoe er een engel bij hem in een huis staan schoon hier, die tegen hem zei, stuur boodschap naar Joppe en laat Simon bij die komen, die het ook wel Petrus neemt wordt. Die zult die dingen vertellen, dat sto met die hele huishouding het behoud in vinden zult. Ik weer nog maar krek begon te praten, toen voelde de Heilige Geest al op haren, liek als in het begin ook op us. Toen schaart me het woord van de Heer in het zin dat er zijn Heer. Johannes had wel mij wetter doopt, maar jemme zullen mij Heilige Geest doopt worden. Als God aan haren nou dezelfde jafte joen had als aan us, doet wij tijd leeuwen in de Heer Jezus Christus kwamen, waar zou ik dan net wezen moeten om God ervan aanhouden te kennen? Doet ze dat jeden, joegen ze haar de bidel, ja, ze verheerlijken God en zijnen, dus dan had God ook aan heidenen, troch bekering, het libben joen. De mensen die het verzillen rekken wien vanwege de vervolging, die er om Stefanus komen weer, reisden rondom heen aan Fenicië, Cyprus en Antiochië toe. Ze brachten het woord, maar enkel en alleen aan Joden. Doch wienen er ook mannen Cyprioten en Cyreniërs onder haren, die gongen naar Antiochië en spreken daar ook de Grieken aan met het blijdboodschap van de Heer Jezus. God zelfs stier haren bij. Gans een koppel mensen kwam tot het leeuwen en bekeerde hem tot de Heer. De gemeente in Jeruzalem kwam te jaren wat er over die lui verteld werd. En toen stuurden ze Barnabas naar Antiochië. Doet die daar aankomen weer en de bewijzen van Gods genade schoon hier, werd er daar blijd om. En hij truine haar alle keren aan om wel bereid de Heer trouw te blijven. Want het wie een treffelijk man, vol van de Heilige Geest en van het leeuwen. En vrij wat mensen waren tot de Heer gebracht. Toen reisde er aan naar Tarsus om Saulus te zoeken. Doet er hem vond hier, nam er mij naar Antiochië. Daar bleven ze together een jaar lang bij de gemeente en joegen aan gans mensen onderwijs. In Antiochië waren de leerlingen voor het eerst christenen neemt. In die tijd kwamen de profeten uit Jeruzalem in Antiochië. Een van hen, Agabus wie zijn namen, verzei troch de geest dat er een zware hongersnood in de hele wereld komen zou. Die is daar ook komen onder Claudius. Toen praten ze aan dat alle gemeenteleden zo volle als elk barre mocht wat sturen zonen als type voor de broeden die in Judea wennen. Dat hebben ze ook gedaan. Ze hebben het yield troch Barnabas en Saulus aan de oudsten takomen litten.
Haadstik 12. Om dezelfde tijd liet koning Herodes gewoon leden van de kerken oppakken en mishandelen. En Jacobus, de broer van Johannes, liet er zelfs de holle afslaan. Omdat er zegt dat zulks de Joden niet zin weer, gingen nog verder en liet ek Petrus oppakken. Het wie in de tijd van het Joodske Paasfeest. Doet er hem in handen hier, liet er hem in het wachthuis zetten en joeg hem aan 4 ploegen van elk 4 soldaten oer om de wacht bij hem te houden. Want hij wie van doel hem na aren van het Paasfeest in het iepen bier vakkomen te letten. Zo bewekken ze Petrus in het wachthuis. Onderwillens waart er in de gemeente aan één wij voor hem bidden tot God. Doet Herodes hem nou vakkomen letten woe, leidt Petrus die eigenste nachts tussen 2 soldaten in te sliepen, met 2 ketings vastboen en de schildwachten houden wacht voor de deur van het wachthuis. In enen stier er een engel voor hem en er scheen de lucht in zijn verblijf. De engel maakte Petrus wekker, trok hem in een zijde aan te stompen en zei, kom oorijn, gauw. Doe voelen de ketings hem van de handen. De engel zei hem, doch niet riem om en bind die sandalen onder. En dat dier. Hij zei hem, slag die mantel om en kom hier achternij. Petrus ging mij hem eruit. Hij hier net voor het verstaan dat het echt weer wat de engel deed, hij meende dat er een fizioen hier. Ze slagen terug de eerste en terug de tweede wachtpost heen en toen stien ze voor de ijzeren deur die op een stad uitkwam. Die gang vanzelfs voor haar iepen. Ze gingen naar buiten en roenen together 1 stritte verder. Toen ging de engel in enen bij hem wij. Petrus kwam weer tot hemzelfs en zei, nou ben ik er wist van dat de Heer zijn engel stuurd had om mij te bevrijden uit de macht van Herodes en van alles wat de Joden optiedigen. Doet er daarover ter klarigheid komen weer, ging er naar het huis van Maria, de mem van Johannes, die ek wel Marcus neemt wordt. Daar wienen vrij wat mensen bijeen waar komen om te bidden. Hij klopte op het deur van het voorhuis en daar kwam een faam aan die het Rode heet om iepen te doen. Maar doet ze aan het loert jaren dat het Petrus weer, die ze van kleren barre bledens de deur net iepen, maar vleeg het huis weer in en vertelde dat Petrus bij de voordeur stie. De oren zeiden in haar, du bist net wies. Maar zij hadden maar uit dat het al zou weer. Toen zeiden ze, dan is het zijn engel. En Petrus hadden maar aan mijn klopje. Doet ze iepen dienen, zeggen ze dat er het dochs weer en stienen versteld. Hij joeg haar een teken met de hand dat ze stil wezen moesten. Toen leer haar uit hoe de Heere hem uit het wachthuis bevrijd hier en hij zei, vertel het ek aan Jacobus en de andere broeren. Toen ging er voort en reisde naar een oorplak. De oren dijs joeg het een hele opsquar onder de soldaten. Wat weer de dogs met Petrus bad. Niet Herodes om een nacht om hem ziekje letten hier, ondersteer de schildwachten en liet die van kant meidje. Zelfs ging er uit Judea wij naar Caesarea en bleef daar een schoft. Herodes hield tegen het grauw op het Tyriërs en Sidoniërs, maar die stuurden een meenschappelijk gezantschap naar hem toe. Ze wisten de koninklijke kamerheer Blastus op haar kant te krijgen en vregen om vrede. Dat deden ze omdat haar land eten de bloeien moest terug invier uit de koningszines. Op een stelde dag ging Herodes in de koningspronk op zijn eretroon zitten en hadden een plechtige toespraak. En het volk jubelde, dat is de stem van een God en net van een meeske. Voor die enen sloeg een engel hem del, omdat de God de ere net joeg. Hij waard van de wiermen te fretten en stoor. Maar het woord van de Heer nam voetgang en kreeg wat langer wat meer aanhang. Nadat Barnabas en Saulus de stiepe aandroegen heen, kwamen ze uit Jeruzalem waarom en namen Johannes mee, die ek Marcus neemt waard.